In Selfluencers praat ik iedere week met bekende en minder bekende personen over spiritualiteit. Want wat is dat nu eigenlijk? Vandaag ben ik te gast bij een Reiki master, een handlezeres en een coach in zelfrealisatie. Maar wat is dat nu, zelfrealisatie? Zij is een echte selfluencer, want dagelijks plaatst ze inspirerende quotes en hartjes op haar social media kanalen. Vandaag ben ik te gast bij Lydia Oudhoff. Bedankt dat ik jou mag interviewen. Jij hebt je eigen bewustzijnspraktijk, Awakeness. Ja, wat is dat en waarvoor kunnen mensen hier terecht? Awakeness is een praktijk voor coaching, reading en healing. En eigenlijk ben ik gewoon altijd bezig met bewustwordings- en groeiprocessen. Dus ja, eigenlijk invoelen, aanvoelen waar iemand staat, met welke intentie of welke vraag iemand komt. Ja, daarbij kan ik helpen via de verschillende tools. Maar kan dat dus van alles zijn? Van ik heb een burn-out tot ik heb liefdesverdriet? Of, zeker, ja. Nee, fysieke klachten? Alles, ja. Nee, echt. Je kan het zo gek niet bedenken, zou ik bijna zeggen. Maar nee, inderdaad. Het is gewoon heel breed waarmee mensen komen en kunnen komen. En ja, ik kan ook gewoon altijd in de eerste keer al via een telefoongesprek of... Inderdaad, als mensen voor een behandeling komen of voor een sessie, ja, kan ik eigenlijk al invoelen wat ik voor iemand kan betekenen. Dus dat is heel fijn. En heb je het idee dat jongvolwassenen en tieners op dit moment veel voorkomende klachten hebben die hetzelfde zijn? Ja, zeker. Ik merk zeker dat gewoon, ja, natuurlijk heel veel kinderen, en vooral in de puberteit, ja, door de laatste 2 jaar de lockdown is gewoon zoveel met hun gebeurd. En ja, eigenlijk is er zoveel in hun juist naar volwassen toe proces eigenlijk gestagneerd, stopgezet. Ja, waardoor er, ja, merk ik gewoon toch heel veel verkrampingen in hun zijn, noem ik dat. Angsten, verdrieten, twijfels. Dus dat gaat best wel heel diep. En vooral denk ik heel erg psychisch, maar dat zich kan weer vertalen natuurlijk ook in lichamelijk en vooral heel veel moeheid bij kinderen. En hoe denk je dan dat jij ze het best kan helpen? Want je doet heel veel. Ja. Je kan tarotkaarten lezen, je kan een hand lezen, je kan voetreflexen, je kan reiki. Heb je ooit als master gehaald? Ik vergeet vast heel veel dingen die je allemaal kan. Hoe kan je dan als iemand van 16 zeg maar bij jou komt en die is moe door alles wat er is gebeurd de afgelopen 2 jaar in de coronatijd, hoe ga je die dan specifiek helpen? Ja, nou ja, eigenlijk begin ik altijd gewoon met een gesprek en daaruit komt natuurlijk gewoon alles is energie. Laat ik het zo beginnen, vanaf begin. Als je alles simpel bekijkt in het leven, alles is energie. Of een ander zal zeggen, alles is liefde, alles is gewaarzijn, alles is bewustzijn. Allemaal woorden voor hetzelfde. Ik kan dus heel erg makkelijk in de energie komen van een ander, die eigenlijk geen ander is. Dus ik kan gewoon heel diep snel connecten en op een level komen, waardoor ik dingen invoel en aanvoel. Ja, en dan komt er al heel snel een ontspanning in iemand. En in die ontspanning komt er een openheid in iemand, waardoor ja, naar buiten komt, naar voren komt, waarvoor diegene komt of wat de grootste hulpvraag is. En wat er nodig is. Ja, en inderdaad wat er nodig is. Want dan voel ik ook van, hey, mag ik je vasthouden? Of ik werk ook met klankschalen, met gongs. Dat zijn transcenderende instrumenten echt. Die ook gewoon heel diep kunnen helpen met transformaties, veranderingen. Maar eigenlijk vooral ook aanraking. Aanraking met de energie, met de liefde die we zijn, die we in essentie zijn. Ja, als iemand dat weer voelt, weer herkent, dan ontspant iemand. En in ontspanning kan heling plaatsvinden. Of herkenning, of ik krijg ja toch inzichten, boodschappen door, adviezen door. Ja, en ja, die reik ik dan aan op dat moment, als dat mag. En merk je ook dat tieners de laatste jaren meer bezig zijn of anders met spiritualiteit? Of ze anders bezig zijn? Ja, ja, ik merk wel vooral doordat ik natuurlijk ook zomerkampen draai. Waar ja, meer dan 200, 2500 zelfs deelnemers komen in een jaar. Ik merk wel zeker dat er veranderingen plaatsvinden in deelnemers. En ze zijn zich bijvoorbeeld ook de laatste jaar steeds meer bewust geworden. En er veel meer op een andere manier mee bezig dan vroeger met seksualiteit, met gender. Dus daar merk je dat ze, ja, ze zijn heel erg zoekende. Zoekende, wie ben ik, wat wil ik? En inderdaad veel meer, wat wil ik in het leven, waar sta ik in het leven? En als ik terugkijk naar mezelf, had ik dat zeker niet op die leeftijd. Nee, want hoe was jij als tiener?
Ik was als tiener gewoon een hele rustig meisje. En ik was gewoon echt gewoon heel erg serieus op school. Alleen maar leren. Ik ging ook niet uit. Ik ben ook in die zin nooit met roken, drugs en drank bezig geweest. Dus ja, ik was heel rustig. En als ik dat nu zie, gebeurt er gewoon zoveel. Maar ze krijgen ook veel meer prikkels. En natuurlijk de media, ja, die doet zoveel. En die kan veel positiviteit brengen in het leven van mensen. Maar ja, ik merk ook toch heel veel negativiteit. Of dat ze een beeld krijgen van hoe moet ik zijn? Dan ben ik mooi, dan ben ik goed. Dus het lijkt wel of er steeds meer, voor mijn gevoel, steeds meer oordelen ook wel en waardes opkomen. Maar is dat de werkelijke waarde? Hè? Is dat waar het om draait in het leven? Ja. En als jij als de vrouw van nu een tip mag geven aan jouzelf als tiener, wat zou dat dan zijn? Wat had je tiener zelf mee willen geven? Als ik terugkijk, wel ook meer gewoon mezelf durven zijn in mijn uiting. Omdat ook, dat was toen gewoon heel normaal. Ik werd bijvoorbeeld gekleed gewoon door mijn moeder. En ja, daar werd ik dan ook wel in gepest bijvoorbeeld. Ja, en ik vind het juist heel mooi als, dat is de andere kant. Als mensen nu, vooral die met hun gender bezig zijn, juist wel heel erg expressief zijn in hoe ze zich kleden of hun haar. Het is natuurlijk de hele andere kant, maar ja, ze durven wel te uiten. Meisjes van tegenwoordig pubers, die durven met korte topjes te lopen. Nou, ik zou dat vroeger bij wijze van spreken niet bedacht hebben als je maar één vetrolletje hebt. Dus dat is ook gewoon heel mooi. Ja. En hoe zie jij eigenlijk spiritualiteit voor je? Want het is een heel breed begrip. Ja. Ik zeg wel eens, mensen zeggen altijd, die mij ontmoeten vaak, jij bent heel spiritueel. Maar dan denk je, ja, maar wat is spiritualiteit? Dat is voor iedereen iets anders. Dus als je het echt voor mij als Lydia vraagt, is spiritualiteit voor mij eigenlijk al mijn leven lang, als ik terugkijk zelfs. Toen was ik me nog niet bewust als puber. Maar eigenlijk de onvoorwaardelijke liefde willen leven. En echt met leven bedoel ik echt onvoorwaardelijk lief hebben in mijn denken, in mijn doen, in mijn laten, in mijn alles. En als puber kan ik terugzien in dagboeken of als ik mensen kaarten schreef, dat ik altijd heel veel liefde, licht en kracht stuurde. Maar waar ik het over had toen. Maar nu besef ik dat. Dus er is nu veel meer bewustzijn op bewustzijn. Ik denk dat ik dat zo kan. Dus voor mij is het onvoorwaardelijk liefde leven, wat zich oneindig verdiept. En ja, daar krijg ik dan de ervaringen voor, die voor mij kloppen, om inderdaad daar helemaal in te zakken en dat te kunnen leven. Ja, en die liefde verspreiden doe je nog steeds dagelijks op social media. Zeker. Want op Facebook en Instagram plaats je iedere dag hartjes. Ja, en je deelt ook allerlei inspirerende quotes. Ja. Waarvoor deel je die hartjes? Ja, nou ja, er staat ook een tekst bij van sending love to everyone. En dan, en daar bedoel ik ook echt iedereen mee, weet je, omdat ik gewoon heel van diep van binnen weet, voel en ervaar dat we allemaal één zijn. Eén in die liefde, één in dat mysterie van het leven. En dat die liefde wil zich oneindig uitdrukken in oneindig veel expressies in vorm. Dus ik probeer dus daarin niet te oordelen, hè? En zeker niet in de afgelopen jaren, waar er in het verhaal, noem ik het dan, des levens heel veel mensen om over te kunnen oordelen of willen oordelen. Maar zo wil ik er niet in staan, want ik weet ook dat ook zij liefde zijn. En ik besef donders goed dat alles wat er gebeurt klopt en alles moet gebeuren. En het wil niet zeggen dat alles leuk is, maar het is wel een les en zeker ook in mezelf nog steeds. Alles weer opnieuw altijd omarmen wat er is. Want dat is wat er is. En daarom is het er. Denk je dan ook dat er negativiteit nodig is om positiviteit te ervaren? Zeker in het verhaal wel. Want dit is een duale wereld. En wat is dat, een duale wereld? Nou, wat ik zei. De liefde, waar zijn we één. Maar zodra er vorm komt, lijkt er afgescheidenheid. Jij lijkt buiten mij te staan. Jij lijkt anders. Dit beeld lijkt anders buiten mij, maar in wezen, in essentie is dat niet zo. Ja, maar dus, zo ervaren wij het wel. Dus ja, in de duale wereld is er goed en kwaad nodig, want zonder het een zou je het ander niet kunnen ervaren bijvoorbeeld. Mm-hmm. En dat is het mooie, dat we juist vanuit de vorm kunnen we wel die eenheid ervaren. Kijk, vanuit de eenheid zouden we nooit de dualiteit kunnen ervaren, want dat is onpersoonlijk. Dat gaat voorbij het ego, voorbij de vorm. Ja. En ik hoorde ook laatst iemand zeggen, die zei eigenlijk is emotie, zowel positief als negatief, een reactie op jouw waarheid. Dus iets wat ik vind, dat gebeurt er wel of niet en daardoor is mijn emotie positief of negatief. Ja, want elke ervaring wordt, je kan ook zien dat jouw lijf
als het ware een soort filteries inderdaad. Dus daarin wordt alles gefilterd en gekleurd aan de hand van ervaringen die jij hebt meegemaakt of misschien vorige levens. Dus ja, dat klopt wat jij zegt. Dus jouw eigen eigenlijk, hè, dus gekleurde waarheid, dat bepaalt hoe jij dingen ervaart in het leven. En hoe je ook de wereld ziet en het leven. Ja, je zegt vorige levens. Hoe weet je dat? Of je die hebt gehad? Ja, dat is gewoon een gevoel. En zelf heb ik ook daar wel eens regressiesessies in gedaan. Ja, en er kwamen de dingen naar voren die ik niet wist. En weet je, eigenlijk, ik ben altijd bezig met het nu in dit leven. Maar aan de andere kant, soms merk je dan wel, hey, wat mooi. Het lijkt dat er wel in levens dingen doorgaan en verder gaan. Ja, dat kan je ook zien als een soort lessen, verdiepingsprocessen, totdat niet meer nodig is en je in wezen helemaal uiteindelijk opgaat in dat wat we zijn, de liefde die we zijn, en er ook geen vorm meer nodig is. Ja. Zo voel ik het wel. Ja, dat alles één is. Ja. En jij bent ooit begonnen met Reiki, nu ben je daar, je zegt wel eens voorbij, toch? Ja. Zeg ik dat goed? Ja, ja. Je hebt Reiki 1, 2 en 3 gedaan, ja. Waardoor je master bent. Ja. Is Reiki iets wat je aanraadt aan mensen die net beginnen met spiritualiteit? Zeker, ja. Ja. Want Reiki is voor mij zeker de basis waar ik heel dankbaar voor ben. Dat is inderdaad als eerste op mijn pad gekomen. En door geopend te worden voor de universele energie, ja, zijn er gewoon dingen in mij gaan stromen, waardoor eigenlijk toen naar buiten mocht komen, ja, dat er veel meer in mij zit wat ik mag manifesteren in de wereld. Ja, ja, Reiki is eigenlijk een soort energie het is de universele energie die, zeggen ze, als je aanraakt, elk proces versnelt. En ook al raak je, mag ik je even aanraken? Ja. Als ik je daar aanraak, maar je hebt in je teen pijn, zal je zien dat die energie daar naartoe stroomt. Ja. En dat is het mooie. Tijdens Reiki 2 ervaarde ik eigenlijk. Dat is dat je ook op afstand kan sturen. Maar daar ervaarde ik toen ik iemand ging behandelen, dat mijn handen een eigen leven gingen leiden. Ja, dat heb ik gewoon vertrouwd. Daar heb ik me aan overgegeven. Ja, dus zo zeg ik ook. Mijn handen doen wat ze willen. Maar ik vertrouw er ook op dat er de energie uitkomt die iemand nodig heeft. En of dat nou fysiek niveau is of op sociaal, emotioneel. Maakt niet uit. Er gebeurt wat mag gebeuren op dat moment. Heb je op dit moment een boodschap voor iedereen die kijkt? Wat zij nodig zouden kunnen hebben? Wat zijn nou universele boodschap? Nou ja, wat ik zou zeggen. Je mag een van de camera's pakken. Mag ik de camera's pakken? Die is het handigste. Wat wil ik jullie meegeven? Dit vind ik wel een heel directe vraag. Maar voor mij het enige antwoord daarop is. Liefde is echt het antwoord op elke vraag. En ja, alsjeblieft, ik zou zeggen, ga op onderzoek uit. Keer naar binnen en herinner je weer dat wat je werkelijk bent. Want die liefde die we zijn, als je dat weer herinnert, ja, weet je, dan kan je alles gewoon echt omarmen. En juist dan door aandacht te geven aan die liefde en de liefde die we zijn, groeit alles. Want alles wat je aandacht geeft, groeit. Dus kies er telkens opnieuw voor elke dag om liefde te geven. Hoe moeilijk het ook is of lijkt. Dan de laatste vraag. Oh. Op een schaal van 1 tot 10, hoe zen ben jij? Dat verschilt per moment, toch? Maar ik denk toch, als ik mijn gemiddelde inmiddels geef, zoals ik op dit moment in het leven sta, zeker een 9. Dat is een heel mooi getal. Yeah. Ja. Nou, ik wil iedereen bedanken voor het kijken naar deze aflevering met Lydia Uithof. Laat in de reacties vooral weten hoe jij jouw liefde gaat verspreiden in de wereld. Eigenlijk heb ik nu de hele tijd een liedje in mijn hoofd. Alles is liefde. Mag je er ook onder typen? Alles is liefde. Ja, maar dat is het wel. Daar heeft ze helemaal gelijk in. En dan druk vooral op het duimpje omhoog. En abonneer op het kanaal. Druk op het belletje. Druk op het belletje om geen video te missen. En graag tot de volgende aflevering. Nou, jij ook bedankt, Milene. Ja, jij bedankt. Bedankt voor het kijken. En stay safe.